Hey kijkers, welkom bij een nieuwe aflevering van Je bent jong en je wilt wat. Vandaag gaan we naar Giel. Hij is een schaker. Hij schaakt al sinds zijn 6e, heb ik vernomen. En hij gaat ons vertellen wat hij zo leuk vindt aan zijn hobby. En hoe hij zijn leven vindt als jongere in Maastricht. Dus kijk vooral met ons mee. Hoi. Hey Giel, waar kunnen we jou 's nachts eigenlijk voor wakker maken? Een goed boek. Ik ben nu bezig met Game of Thrones aan het lezen. Giel, hoe ben jij op het idee gekomen om te gaan schaken? Ik moest van mijn ouders een sport gaan doen. Toen ik ongeveer 6 was. En aangezien ik niet zo super fanatiek ben, besloot ik maar eens om te kijken naar andere opties. En ik weet al niet meer hoe het bij het schaken kwam, 10 jaar geleden. Wat vind je nou zo leuk aan schaken? Het is lekker creatief. Het is ook heel erg gelijk, om het zo maar even te zeggen. Want het begint met hetzelfde, dus het is eigenlijk pure skills. Iemand heeft geen voorstand. Oké. Wat kun je zeggen over het huidige potje? Ben je aan het winnen? Sta je er beter voor tegen je Ik sta er tegenstander? verschrikkelijk voor. Woon je al je hele leven in Maastricht? Ja, ik woon al mijn hele leven in Maastricht. En studeer je? Ja, ik studeer momenteel bij het Vista College. Wat is jouw favoriete plek buiten de deur? Ik zou zeggen Jekerdal, bijvoorbeeld Stadsparkje. Daar is wel rustig ook, vooral leuk. Je kunt daar wel zitten en het zwembad daar is. Is er nog iets wat je mist? Wat zou je graag in Maastricht willen wat er nog niet is? Misschien wat leuks voor het schaken. Eén keer in de vakantie naar Frankrijk, dan stonden op sommige stadsparken gewoon schaakborden. En volgens mij schaak- en damborden, waar je dan gewoon tegen mensen in de buurt zou kunnen spelen. Dat is wel, in ieder geval, zou ik heel interessant vinden. En zo komt er weer een einde aan deze leuke middag met Giel. Wil jij je nou ook opgeven als jongere in Maastricht? Geef je dan nu op via redactie@rtvmaastricht.nl. En wie weet zien we je snel. Ja, vooral het vooruitdenken, dat lijkt me ook de key to succes. Hè?